Het grootste milieuprobleem in Suriname is de manier waarop we omgaan met ons afval. Het dumpen van ons vuil op de vuilstortplaats de Ornamibo geeft niet de zekerheid dat wij er ook echt vanaf zijn. Veel van dit vuil komt namelijk weer terecht in ons systeem. Waar er zeker aandacht voor moet komen is bijvoorbeeld medisch afval, groot afval zoals autokarkassen en banden, tuinvuil en organisch vuil. Minister Silvano Djonahing van Ruimtelijke Ordening en Milieu spreekt van een dringende aanpak die binnen 4 jaar moet worden bewerkstelligd. Hoe zit het met chemisch afval in Suriname? Ik kan u zeggen dat is op dit moment heel zorgwekkend. Chemisch afval, er is zelf radioactief afval waar we niet van af weten. Er zijn instituten, onderzoeksinstituten, die afval hebben, zeer gevaarlijk. Opgeslagen in een container. Al dit soort zaken, die vormen van afval, daar is op dit moment nog weinig beleid voor geformuleerd. Maar ik kan de mensen geruststellen, omdat wij sowieso hier van plan zijn. We zijn nu bezig met de financiering. We zijn van plan nu om een uitgebreid onderzoek te doen naar wat zijn de voorkomens van dat ander afval dat voor ons eigenlijk buiten het gezichtsveld blijft. En een grote inventarisatie moet plaatsvinden. Vervolgens gaan we een plan van aanpak moeten maken om dat afval te verwijderen van waar het is. Morgen, 5 juni, is het Wereldmilieudag met als thema Ecosystem Restoration, het herstellen van onze ecosystemen. De Verenigde Naties wil in de komende 10 jaren hier uitdrukkelijk aandacht aan besteden. In Suriname gaat het bij het herstel van ecosystemen vooral om een van onze meest kwetsbare gebieden, onze kust. Ik kan u nu al zeggen, dan licht ik een tipje van de sluier van onze verklaring. Nu al, binnenkort komt er een technisch rapport uit waar scenario's zijn gedraaid die nu al aangeven dat binnen minder dan 30 jaar de gemiddelde temperatuur in Paramaribo en omstreken 2 graden hoger zal zijn als alles zo blijft, als we niks doen. Laten we dat niet onderschatten, omdat het blijkt dat dus vooral de avonden warmer zullen zijn. En dat, nou ja, beide kanten zijn een beetje moeilijk, dag of 's avonds, maar vooral de avonden zullen warmer zijn. En dat zal effect op ons bestaan hebben. Het zal effect hebben, niet alleen op ons, maar ook op de dieren en op onze vissen, omdat die allemaal reageren op de temperatuur. Inmiddels is de noodzakelijke milieuraamwet bijna af. Deze wet regelt hoe wij zullen omgaan met milieuovertreders en hoe het beleid met betrekking tot het behoud van een gezond milieu moet worden gevoerd. In Suriname houden wij ons veel minder bezig met ons milieu en daar wil de bewindsman verandering in brengen, zodat wij voorbereid zijn op de rampen die ons te wachten staan. Het volledige gesprek met milieuminister Djonahing kunt u bekijken op onze Facebookpagina. Daarin gaat hij onder meer in op de controle van de wetten en hoe het ministerie komt aan de $50 miljoen voor milieuprojecten.